De EC Cultuurfabriek Roermond, wethouder Smits, want u bent van Zorg en Welzijn van Roermond. Ja. En naast u staat meneer Korte, verbonden als neuroloog aan het Laurentius ziekenhuis hier. U bent daar al een hele tijd, hebt u het idee. 15 jaar geleden bent u begonnen. En nu hebt u het idee dat er meer mensen met geheugenklachten bij u komen dan vroeger? Ja, ik denk dat dat aan het toenemen is. Dat is ook wat we in de dagelijkse praktijk zien. En het lijkt alsof er in de maatschappij steeds meer bewustwording komt van geheugenklachten en dat dat eventueel een dementieziekte zou kunnen zijn. Ja, dus komen er ook meer mensen dan uiteindelijk na neurologisch onderzoek die diagnose bij u krijgen? Ja. En dat is inderdaad onze taak. Dementie is een ziekte van de hersenen. Dus heel vaak komen die mensen ook binnen het spreekuur van de neuroloog. En dan is het onze taak om uit te zoeken of dat klopt. Lang niet iedereen met klachten van het geheugen heeft een dementieziekte, maar soms is dat wel het geval. Ja, wat is de meest voorkomende klacht waar mensen... Wat denkt u, mevrouw Smitmans, wat de meest voorkomende klacht is? Nou, wat ik heb geleerd afgelopen jaar is dat de meeste mensen beginnen met een zogenaamd niet-pluisgevoel. Zo van, er gebeurt van alles in huis. En dat begint met vergeetachtigheid, wat we allemaal wel eens hebben. Maar op het moment dat het je dagelijks functioneren gaat belemmeren en dat je inderdaad de sokken in de koelkast terugvindt en de biefstuk in de kledingkast, of partners zeggen vaak van, hij of zij reageert echt anders dan anders. Ja. Dan is dat vaak het moment om hulp te vragen. Zij had ook neuroloog kunnen worden, of niet? Bijna wel, hè? te horen. Dat klopt, de symptomen die beschreven worden, die kloppen inderdaad. Nou, wij hebben er zo ontzettend veel geleerd afgelopen jaar. En dat is ook wat we onder andere doen in Roermond. Trainingen verzorgen aan mensen van hoe herken je nu gedrag van iemand die dementie heeft, of mogelijk dementie heeft. Hè? Want wij stellen geen diagnose, daarvoor hebben we uiteraard medische tak. Ja, is het vaak lastig, meneer Korte? Twijfelt u wel eens? Ja, zeker. Afhankelijk van het stadium waarin je een patiënt ziet. Maar er zijn mensen die met relatief lichte klachten toch al naar ons toe komen. Ik was net met G. Reinders aan het praten. Ja, ik vergeet, ik heb het zelf ook. Ik zit ook alles op briefjes te schrijven. Nou, en dan is de grens tussen normale ouderdomsvergeetachtigheid, als je het zo mag noemen, en een dementieziekte, die is soms wat moeilijker. En dat vergt een stuk onderzoek door ons, soms een stuk aanvullend onderzoek waarmee je meer informatie over de functie van de hersenen kunt krijgen. Maar belangrijk is wel dat uiteindelijk dat leidt tot duidelijkheid voor de patiënt en tot duidelijkheid voor de familie, de mantelzorgers daaromheen. Ja. Aan de ene kant is het moeilijk om zo'n diagnose te krijgen. Aan de andere kant begrijpen patiënten en familie daardoor wel vaak veel eerder waarom dingen misgaan. Dat is eigenlijk het voornaamste wat u doet. Want absoluut. U kunt geen pilletje geven, dat hebben we gehoord. Nee. U wilt daar wat aan toevoegen? Ja, nou wat wij van mensen horen, dus partners en mensen die dementie hebben, de ziekte dementie hebben, is dat ze zeggen op het moment dat de diagnose komt, dan is er opluchting. Want dan is toch vaak al een hele lange tijd dat niet-pluisgevoel van wat is er aan de hand. Dan is er opluchting, maar even daarna ontstaat er het grote van en hoe moet dat nou? En vaak ook al een rouwproces van een afscheid nemen. Ja. En dan is het belangrijk dat je een dementievriendelijke samenleving hebt. Ja. Dan kunnen we met z'n allen zorgen dat mensen nog op een goede manier gewoon actief kunnen blijven. Ja, wat vindt u het belangrijkste? Want er zijn winkels, er zijn taxis, er is van alles. Maar wat is het allerbelangrijkste voor de mensen, ook voor de mantelzorgers? Het allerbelangrijkste voor de mensen en de mantelzorgers is meedoen. Kunnen blijven meedoen. En er zijn er om ons hele mooie voorbeelden van mensen die bij de tennisclub kunnen blijven omdat anderen de telling voor ze bijhouden. Mensen die blijven schaken ondanks dat het spel niet meer zo goed gaat. Ja. Maar toch 1 keer in de week achter dat bord gaan zitten. Dat is heel mooi, meneer Korte. En als mensen dat doen, denkt u dat dat ook niet alleen een sociale functie heeft, maar misschien ook het proces een beetje vertraagt? Ik denk dat dat een hele goede aanvulling is. Het meedoen is voor de patiënt van belang vanuit maatschappelijk oogpunt. Ja. Maar zeker ook als stimulans voor de hersenen. En om toch te proberen met het meedoen, het stimuleren, het blijven hersenen gebruiken, de achteruitgang enigszins in de perken te houden. Ja. Dus dat is zeker belangrijk voor patiënten. Tot slot. En wat wij heel erg belangrijk vinden is naast de persoon met Alzheimer
ook zorg voor de mantelzorger. Want als die niet overeind blijven, dan kunnen mensen niet thuis blijven. Ja, want die lopen vaak over, zeg maar. Het Hè? is zo ontzettend belangrijk dat daar aandacht voor is. En dat die ook momenten krijgen dat ze even kunnen afschakelen en voor zichzelf kunnen zorgen. Ja, staat u daar ook wel eens bij stil als neuroloog? Jazeker. Ik zie natuurlijk vrijwel altijd in de spreekkamer niet alleen de patiënt, maar ook de mantelzorger. Dus in die zin is dat voor mij ook een belangrijke gesprekspartner. En maak je ook in de dagelijkse praktijk steeds weer mee wat zo'n diagnose betekent voor de mantelzorger. Ja. En welke gevolgen, verstrekkende gevolgen dat soms heeft. Ja. Wat vindt u eigenlijk hier van zo'n avond? Want het gaat natuurlijk geld opleveren, dat zeker. Maar wat zou het nog meer mogen en kunnen opleveren wat u betreft? Nou, voor mij is het heel erg duidelijk. We hebben afgelopen jaar ontzettend ingezet op dementievriendelijk Roermond. En dit is voor ons een soort climax. Maar ik heb gezegd, dit is er wel het begin van de doorontwikkeling. Ja, dat is voor u en voor u, meneer Korte? Nou, het stuk aandacht voor de diagnose, het stuk begrip, een stuk educatie, wat ook vanuit dementievriendelijk Roermond heel duidelijk uitgedragen wordt, waardoor opvang in de maatschappij beter is. En natuurlijk het geld wat verzameld wordt om toch nog onderzoek te blijven doen. Dat is belangrijk. En toch te zoeken naar nieuwe ontwikkelingen is ook ontzettend belangrijk.